Dag Glen, welke shampoo past het best bij mijn haar? Wat we moeten weten is dus dat er zeer veel producten bestaan. Dus als we naar de GB gaan of naar een supermarkt gaan, of zo, zien wij er honderden producten staan. Gewoon bij uw kapper zie je ook honderden producten staan. En dus uiteindelijk is het eigenlijk een grote vraag van welk shampoo is nu het meest geschikt voor mijn haar. Van alle producten die er bestaan kun je ze onderverdelen in twee groepen. Je hebt de hoofdhuidverzorgingsproducten, en dat is meer die reeks. En je hebt de haarverzorgingsproducten, en dat is meer die reeks. Het grote verschil is dus dat we eigenlijk al moeten gaan kiezen wat willen we dus in feite gaan verzorgen. Dus gaan we zeggen van oké, ik heb eerder vettig haar of ik heb last van schilfertjes of iets dergelijks. Dat kies je meer voor de hoofdhuidverzorgingslijn. Die ziet er meestal altijd iets minder hip uit. Dus als we kijken naar de haarverzorgingslijn, dat zijn allemaal kleurtjes, dit en dat, die rieken goed. Als we dus meer naar de hoofdhuidverzorging gaan, die zien er allemaal iets medischer uit, die hebben ook als wat meer die geuren. Dus als we dan eigenlijk daar een idee over hebben van oké, ik ga in de haarverzorgingsproducten, omdat mijn haar wat droog is of zoiets, dus dan kies je dus echt in die richting. We hebben proteïne en we hebben vocht inbrengende shampoos. Van de proteïne shampoos moeten we weten dat is meer voor chemisch beschadigd haar. Dus haar dat je gezegd hebt van ik kleur mijn haar, ik permanent mijn haar, iets in die sfeer, dan gaan we eerder voor de proteïne gerichte shampoos gaan. Hebben we fijn haar, dus fijn futloos haar, ook allemaal proteïne. Dus we moeten weten dat proteïne gaat je haar gaan versterken. Dus hebben we zwakker haar, gaan we proteïne gebruiken om ons haar sterker te maken. Zeggen we dan weer, we hebben meer mechanisch beschadigd haar, dus haar dat beschadigd is van stijltang, van krultang, van brushing, zo die zaken. Dus die hebben meestal een effect dat wel lichtjes friseert, dus dat er een fruge op zit. Willen we dat gaan aanpakken, dan gaan we gaan kiezen tussen bij de vochtinbrengende shampoos. Dus je hebt types van vocht die dus je volume zullen bewaren en je hebt types die in feite zeggen van ik heb een Jackson 5, laten we zeggen, kapsel. Dus om daarvoor te zorgen dus dat die eigenlijk meer compacter wordt en dus vooral soepelheid. Dus dat is eigenlijk de grote meerwaarde dus van vochtinbrengende producten, die gaan eigenlijk je haar soepeler maken. Dus in uw geval nu eigenlijk, zouden we ervan uit kunnen gaan, uw huid heeft niet echt specifiek een probleem. Dus we spreken niet over haaruitval of schilfervorming of echt extreem vettig haar. Dus we zullen eerder in de haarverzorgingsproducten gaan. En wat zien we? Dus we hebben fijn haar, dus we hebben niet altijd gezegd, laten we zeggen, geen dik haar, we hebben niet veel haar, we hebben eerder fijn haar. We hebben ook wel wat een beweging in ons haar, dus daar zullen we eigenlijk een keuze gaan maken tussen proteïne en vochtinbrengende shampoos. Dus diegenen die eigenlijk de twee een beetje bevatten, die zullen nu het sterkste helpen. Proteïne om het sterker en steviger te maken en vochtinbrenging om die krulbeweging mooi eigenlijk samen te houden.